SVH Oud-Herkenbosch op zoek naar de eerste punten tegen Lin. En wat is er zo bijzonder aan die Midden-Limburgse graasmat van het Gelredome in Arnhem? De competitie is toe en zijn derde speeldag en dus was het afgelopen weekend weer een bomvol speelprogramma. Veerreisdaaf naar Herkenbosch, SVH 39, wacht nog op zijn eerste punten als hij Linne ontvangen. En die gasten uit Lin, die hebben we al lang niet meer in actie gezien op TV11. Vorig seizoen speelden ze hier in een pool met vooral tegenstanders die van Wiet kwamen. Nu zijn ze dus weer terug in de vierde klasse D en spelen ze dus weer tegen ploegen uit ons uitzendgebied. Zoals tegen SVH Oud-Herkenbosch. En die ploeg in de rode shirts heeft zoals gezegd een beetje een valse start gemaakt dit seizoen. Ze wachten nog op de allereerste puntjes. 2 nederlagen en tegen Lin zullen ze dus het recht te zetten. Maar Lin gaat in de aanval. In het begin van de wedstrijd. De kopbal is vrij. Er werden nog net aangeraakt de bal. Daarom kost Tom Linders de bal niet binnenkoppen. Dan Herkenbosch in de aanval. De diepe bal is schoot. Daar staat Aitaki helemaal vrij aan de linkerkant. Kapt dan naar binnen. Het erg veel tijd nodig. Maar komt dan nog toe een shot. En dat gaat dan over. Kans voor Salahedine Aitaki. De nummer 11 van SVH. Terugspeelbal. Komt natuurlijk bij Tim Suntjes. En daar moet opletten. Oh. Ja, daar zoekt Ralf van der Venne er heel snel bij. En Suntjes weet dat er moet opletten deze wedstrijd. Ralf van der Venne is een snelle speler. En die is zo bij hem als er niet oplet. Dan Lin in de aanval. Bal gaat over de zijkant. Daar staat Carlo van Erdewijk. Het voorgezet. De kopbal is vrij. En dat gaat over. De kopbal was van spits Björn van der Venne. Lange bal over de zijkant. Komt uiteindelijk toch bij een speler van SVH. Uit de kluts. Dan kan het zomaar gevaarlijk worden. De diepe bal, dat is de kans en de goal. Nee, de redding. En in tweede instantie weggewerkt. Dat zijn aardig het kansen op Rie. In eerste instantie voor Jeroen de Kalewee en in tweede instantie voor Aitaki. Allebei kregen ze de bal niet voorbij Tim Suntjes. Spectaculaire aanval van de toesploeg. Voorzet nu van Ruud Raamakers. Bal kan weer weggewerkt. Slordig verdedigen. Carlo van Erdewijk. Nou, daar zit nog maar eens voor. Komt er nog een shot aan. Alweer weggewerkt. Naar de zijkant dan. Nu dan opnieuw het shot. En gaat er binnen. Jawel. En gaat binnen. Dus Roel Smeets, de aanvoerder van Lin. De eerste treffer van de wedstrijd maakt. SVH reben een beetje over zichzelf af. Ze werkte de bal maar steeds niet weg. En Gove Lin dus de herkansing op herkansing. En uiteindelijk is het aanvoerder Roel Smeets, 32 jaar, die dan de eerste treffer van de wedstrijd heeft gemaakt. Lin op 0 en voorsprong. Dan dreigt het dus weer mis te gaan voor de rode Oud-Herkenbosch. En die zijn even de kluts kwijt, want vanaf de aftrap komt Lin alweer door. Dit is Björn van der Venne, die mag heel wie doorlopen. Daar komt de goal, oh, de redding. Dan wordt net keeper Daniel Schreven er niet helemaal goed bij zoet, bij de treffer van Roel Smeets. Maakt er die fout nu helemaal goed. En natuurlijk hij de spits van Lin, Björn van der Venne, de bal af moeten geven. Zingen nog 2 man vrij voor de goal. Herkenbosch op zoek naar de gelijkmaker. Aan de zijkant staat Dave Dame. En daar holt er dan het maximale uit, in dit geval een corner. Wachten misschien erg lang met voorzetten, maar er komt nog een herkansing natuurlijk. Daar is de kopbal. En dat is van Jeroen de Kalewee. De belangrijke spits van SVH. Die elk seizoen wel goed is voor een flink aantal treffers. Ik heb het te hoog. Vrije trap genomen door Ralf van der Venne. Valt zomaar voor de voet van Aitaki en dan is het raak. En een prachtige gelijkmaker van SVH 39. Salahedine Aitaki. Een prachtige naam en het was ook een prachtig doelpunt van de linksvoeten van SVH. Raakt de bal goed ineens op de sloef en onhoudbaar voor keeper Tim Suntjes in de lange hoek. 1-1 is de stand. En dat betekent dat het weer allebei de kanten op kan. Oh, niet goed weggewerkt. Dan mag Luc Louise best wel wiet komen. Louise blijft nog steeds in balbezit. Kan de voorzet komen en dan moet erin. Oh, 2 mensen lopen elkaar aan de weg. Bal nog niet gedaan. Voorzet, die draait over. Lin op zoek naar een nieuwe voorsprong.
in deze fase van de wedstrijd. De koppeling intrappen. Dave Dame met maar weer eens van de lange bal. De keeper aarzelt. En nou is de kans. Oh, de keeper voorbij. Maar dan kreeg hij de bal niet goed met. Dave Dame heeft pech dat hij de bal net niet goed metgenomen kreeg. Anders is het gewoon 2-1 voor de toesploeg. En dan komt Herkenbos weer. En dit is een overtreding. En dan komt dan ook de eerste gele kaart aan van de wedstrijd. En Dave Dame blieft gevaarlijk doorbreken aan de rechterkant van het veld. En wel natuurlijk nog de vrije trap. En daar vermeldt zich Salahedine Aitaki. Hij gaat hem nemen. Komt de bal korte hoek, stuitert en hij gaat nemen. Keeper Tim Suntjes zo erbij. Maar het was een lastige stuiter, hij, de bal nog op het let. Veel strijd op het middenveld. En leuke duels van die technische spelers aan beide kanten. En dan weer de ruimte aan de linkerkant. Natuurlijk weer bij Aitaki. Hij moet nog even terug naar Nino Manders, hij is metgelopen. Manders schoot bij de eerste paal. Oh, en daar gaat Jeroen de Kaluwe aan roet. En dat heeft zich pijn gedaan. Kwam naar de eerste paal en werden daar in de tang genomen. Geen overtreding natuurlijk, maar wel een blessure bij Jeroen de Kaluwe. De corner wordt weggewerkt en verheuren het rustsignaal. En Jeroen de Kaluwe is dan geblesseerd. Hij zou niet meer uit de kleedkamer komen. Hij wordt vervangen in het begin van de tweede helft. Dat is een aderlating voor de ploeg uit Herkenbos. Die toch al de punten in ieder geval heel nodig hebben. En nog minstens één keer moeten scoren tegen Lin om te kunnen winnen natuurlijk. Dan moeten ze niet zo beginnen, want dan komt Louise door. Oh, foutje achterin. Oh, daar werd zomaar de kans gegund aan Carlo van Erdewijk. Opnieuw slordig verdedigen. Maar Van Erdewijk kost niet profiteren. Maar weer eens een lange bal. Dat is altijd gevaarlijk. Zeker als ze deze speler voorin hebben staan. Tom Linders met de kopbal. En Lin blijft nu aanzitten. Hoor. Ze willen de voorsprong weer terug. Och, wat een kans. En even. Oh, dat hij de treffer moeten zijn. Weer slordig verdedigen aan de kant van Herkenbos. En ja, zo zijn er heel veel kansen voor Lin. Maar ze gaan er net zo slordig mee om als dat Herkenbos staat te verdedigen. Aan de andere kant, Herkenbos in de aanval. Midden een keer het shot. Ralf van der Venne mikt te hoog. Die lange bal is ingevaarlijk. Hier staat Dave Dame weer. Twee man bij zich en het is druk daar. En de 16 komt er bij een vrije man. Ja, dat vindt er. Heel veel ruimte voor Aitaki en daar mikt Deuver. Goed gezien van Dave Dame en bijna de tweede treffer voor Aitaki. Oh, loop maar eens door. Daar is heel veel ruimte. Voorzet van Nino Manders wordt weggehaald. Nog niet gedaan. En daar staat Nino Manders nog en daar raakt de bal goed. En dan is het er binnen. 2-1 voor SVH. Doelpunt van de verdediger van SVH. Zo druk met naar voren komt. Raakt de bal precies goed. Ja, de keeper zit er natuurlijk slordig goed. Tim Suntjes, hij de bal misschien wel kunnen hebben. Dan laat hem zomaar door de heen glippen. En dan staat het 2-1 voor de toesploeg. Herkenbos op voorsprong. En dan staat Lin op winst tegen een achterstand aan. Dat was deze wedstrijd nog niet het geval. Vanaf de aftrap gaat Tom Linders maar eens op de avontuur. En dat komt nog best wiet. Ruikt natuurlijk zijn kans. Maar de aanval strandt uiteindelijk en komt uit bij keeper Daniel Schreven. Meteen weer de diepe bal en dat is opnieuw de kans. Dit is weer Aitaki. En dan de redding. Maar ook gevlacht voor boetespel. Dus hij deze treffer sowieso niet geteld. 2-1 op het scorebord. En dan gaat maar weer eens een keer Ralf van der Ven op avontuur uit. Maar de voorzet komt niet bij de medespeler. En Ralf van der Ven blesseert zich dan wel bij die actie. Griep naar de kuit. En ook Van der Ven kan dan niet doorspelen. En dan moet er dus gewisseld worden. Aan de kant van Herkenbos. En zo zijn twee belangrijke spelers er al uit. Bij Herkenbos. En dan ruikt Lin misschien de kans. Oh, Daniel Schreven de bal is. En dan is de aanval nog niet voorbij. Dan moet de goal komen. Oh, overgeschoten. Dat was de kans voor Björn van der Venne om de gelijkmaker binnen te schieten. Want Daniel Schreven liet zich te blesseren bij die actie. Maar hij kan gelukkig door.
Linne op zoek naar de gelijkmaker. Hoge bal. Dan komt de keeper weer, er wordt aangevallen. En de bal gaat dan wel in het net, maar dan hebben ze een overtreding gezien. En de arme keeper van Herkenbosch ligt voor de tweede keer geblesseerd op de grond nu. En Tom Lenders die gaat wat niet mocht. Hij viel de keeper aan in zijn eigen doelgebied. Vrije trap voor Linne. En dat komt voor en dat is de goal. De gelijkmaker. Nee, afgekeurd. De vlag gaat omhoog voor boetespel. Tom Lenders stinkt bij de tweede paal. En de goal wordt afgekeurd. En zo komt de gelijkmaker er weer niet voor in. Dit keer met een beetje hulp van de grensrechter. En zo tikt de tijd langzaam weg in deze wedstrijd. En is de stand nog altijd 2-1. Herkenbosch weet dat het niet genoeg is. Want als ze met 2-1 achterover gaan leunen, dan kunnen ze erop wachten dat de gelijkmaker alsnog gaat vallen. Was dus al bijna het geval met de bal die afgekeurd werden. Ruimte nu voor Nino Manders, de doelpuntenmaker. Oh, Halmarazou, de mooie shot is dit en de lange hoog en de goal! En dat lijkt me dan de beslissing in de wedstrijd. Het goudhandje van deze partij. De nummer 3 opperruk, 20 jaar is er en een hit Nino Manders. Hij maakt zijn tweede treffer van de dag en dit keer wel een hele belangrijke. Want Herkenbosch loog om vuur. En hij scoort dan waarschijnlijk de winnende treffer. Het is nog niet gedaan. Maar met 3-1 wordt het nu al heel lastig voor Lin. Om nog het terug te doen. Wordt het nog erger voor Lin. De lange bal. Doorgebroken speler is dit en dat wordt neergehaald. En dan mocht er een rode kaart komen. Maar het is slechts geel. En dan komt Lin goed weg. Nog even het opstootje tussen Roel Smeets en Dave Dame. Ze kregen allebei een gele kaart, maar de protesten van Herkenbosch lieken mich terecht. Wel nog de vrije trap natuurlijk. Komt de vrije trap. Oh, en een fraaie redding van Tim Suntjes. Het was invaller Niels Neese. De Bino raakschoot. Ik nog een overtreding, maar de scheidsrechter vindt het genoeg geweest. Het eindigt in 3-1. De eerste overwinning voor Herkenbosch dit seizoen. En Lin had kansen genoeg, maar op einde na wisten ze deze wedstrijd niet te benutten. Ja, soms zit het mee, soms zit het tegen. Het zat jullie vandaag in ieder geval niet mee. Nee, het zat niet mee, maar we hebben ook niet goed gevoetbald. Dat moet een heel stuk beter. Ondanks het feit dat we niet goed voetbalden, creëren we toch een hoop mogelijkheden. En net zoals vorige week doen we daar niets mee. Ja, dan kun je deksel op de neus krijgen. Op het moment dat je 2-2 maakt, wordt een geldig doelpunt afgekeurd volgens mij. Ja goed, en dan gebeurt er op dit moment. Hopelijk volgende week beter. Lekkere pot op de mat gelag. In het begin hebben we het even moeilijk, maar dan werden we toch wel beter dan Lin, denk ik. Dat is een mooie overwinning. En een paar prachtige doelpunten van de kant. Ja, inderdaad. Heel mooie goalen. Eén prut school, maar die andere twee die zaten er heel mooi in. Ja. Tegen Lin kunnen eigenlijk twee kantjes op. Hè? Dat was niet, tot de 90ste minuut niet zeker van een overwinning. Klopt, nee. 2 jaar geleden toen degradeerden we, ik geloof 9-1 verloren. Dat is nu gelukkig weer gewonnen, ja. Dus ja, eerste puntje van het seizoen is heel belangrijk voor ons. Graag gedaan. Vesta uit Melik had het moeilijk afgelopen zondag in de uitwedstrijd bij RKSVN uit Neer. Die ploeg degradeerde namelijk vorig seizoen uit de 4e klasse en Vesta was vorig seizoen nog actief in de middels opgeheven 6e klasse. Het verschil in kwaliteit kwam al snel tot uitdrukking, alhoewel het eerste doelpunt nog even op zich liet wachten. Uiteindelijk scoorde Nout Heine de 1-0 uit de Keurner. De ruststand was dus een minimale voorsprong voor de ploeg uit Neer, maar in de tweede helft zou Melik toch nog tegen een ruime nederlaag aanlopen. Binnen 10 minuten scoorde wel Thiesse de 2-0. Even later kwam de 3-0 op het bord dankzij een treffer van Ramon Berben. De wedstrijd zou echter eindigen in 4-0. Roel Verhaag scoorde de laatste treffer van de dag. Melik kwam niet tot scoren en RKSVN gaat aan kop naar de 3e zege dit seizoen in de 5e klasse. Het is het nieuwste van het nieuwste op graasmatgebied.
Hoewel voetbalclubs nog twijfelen of ze over willen gaan op kunstgras, hebben ze in het stadion van Vitesse in Arnhem een hypermoderne oplossing bedacht. De allereerste hybride grasmat van Nederland werd afgelopen weekend in gebruik genomen. Het Gelderdoom heeft de primeur van een grasmat die gedeeltelijk uit echt gras bestaat, met daaronder een laag kunstgras. Het gras is afkomstig uit Midden-Limburg, uit Heidse om precies te zijn. Believe me, I'm first who complains about the pitches, but right now for this pitch I can't complain. I can't feel any artificial grass on the pitch. It's, as I said, it's very luxurious to have this pitch as a club, and I'm so happy that the club made that decision to have this kind of pitch. Een goed veld is gewoon zo verschrikkelijk belangrijk. Zeker als je in onze manier van voetballen kijkt. Wij willen van achteruit opbouwen, we willen een goed positiespel spelen. Dan heb je een goede grasmat nodig. En niet alleen in juli en augustus wanneer er weinig op gespeeld is en de zon volop geschenen heeft. Maar eigenlijk het hele jaar door. En ja, we zijn erachter gekomen dat dat in het Gelderdoom niet altijd het geval was. En dit veld gaan wij vanuit. Daar kunnen we heel veel op spelen. En het is vlak. En uitstekend bespeelbaar. We zijn er nu op aan het trainen bij ons op het trainingsveld. En dat bevalt de spelers en onze staf uitstekend eigenlijk. We zijn nu een paar weken erop bezig. En eigenlijk alleen nog maar positieve geluiden gehoord. Als ik eens met de vorige mat die we hadden, daar gleed je heel erg gleed uit. Je kan zulke pinnen hebben of zulke, je gleed altijd uit. Maar bij deze, je kan gewoon op normale rubber spelen zelfs. En de wedstrijd gebeurt het dus niet. We spelen meestal op pinnen. Maar hier op het trainingsveld kunnen we gewoon op rubbers. En je glijdt niet uit. Je kan gewoon lekker voetbal spelen. Het voetbal die we graag willen spelen is een lekker positiespel. Dus het is wel belangrijk voor ons zo'n goed mat. Het is een 10% kunstgras wat er doorheen zit. En het heeft alle eigenschappen van een natuurgrasveld. Dat kunstgras, dat zien we niet. Daar merken we niks van. De jongens maken slijdings. Jongens weten niet eens, denk ik, dat er kunstgras echt doorheen zit. Dus ja, het is eigenlijk gewoon een natuurgrasveld. Maar wat gewoon heel stabiel is, heel vlak is. En wat nogmaals uitstekend bespeelbaar is. Ja, het is voor ons gevoel is het gewoon gras. Mijn oude club hiervoor speelde ik op kunstgras. Dus het was weer even wennen om weer op normaal gras. Maar eigenlijk spelen we gewoon een fel broekje hebben. Dus doe maar liever gras. Veel Vitesse pakten het afgelopen weekend in ieder geval goed uit. De thuiswedstrijd tegen de Graafschap werden met 3-0 gewonnen. Dit was Alle Sport. Bedankt voor het kijken, Geert. Tot volgende week.